Lange halen, snel thuis. Just de Jong waar de proef draait. In de oude technische squallen op het Jereveen. 10 en 15 jongeren worden hier oplaat aan mbo 2 niveau. Jongeren die het reïntegreren moeten. Om wat voor reden dan ik? Vanwege, ja, ik had mijn gedrag niet zo echt op peil, dus dat... Ik heb een koksopleiding gedaan eerder. Maar door wat persoonlijke problemen en wat een moeilijke opstart heb ik het voor mijn gevoel dat niet helemaal 100% kunnen doen. Het idee van het ambacht is hetzelfde als het restaurant 15 van Jamie Oliver in Amsterdam. Hier worden ze dan oplaat door chef Henk Marcus, bekend van de Nijmilderij in Leeuwarden. Hij wil op hoog culinair niveau, vooral mooi dwarsom eten uit om jouw werkje en daarbij jongeren als Nienke en Stefan mooi nemen. Dat vind ik gewoon heel mooi. Ik ben al een hele ambitieuze jongeren die misschien eerder de kansen wat mist of misschien wat verknoeid hebben. En die krijgen nu een tweede kans en ik griep ze echt met beide handen aan. En hoe is dat voor jou om ermee te werken? Doe je dat dan oors of hoe gaat het zo? Nou, nee, ze ben hartstikke gedisciplineerd. Tot nu toe ben ik bekomen natuurlijk, maar ik had er echt een heel goed gevoel door. Stefan, de gasten gaan aan tafel. Hoe gaat het? Ja, goed, uitstekend, maar nog niet echt helemaal op schema, maar ja, goed, we moeten. Nienke, wat is dit? Dat vroeg ik me dus net zelf ook af. Is er iemand die het weet? De gasten van dit proefdiner binnen de Sais initiatiefnemer zelfs met haar familie. Het binnen vrouwen die het vaak met elkaar eten sieren. Dit gebouw kochten voor $1 miljoen en daar werd meer met dwang wonen als een gewoon restaurant. Maar ja, de Wajong-regeling veroordeelt in de wet werken naar vermogen. Geen weet hoe het er dan krek uitkomt te zien, maar wis is dat er minder yield vrijkomt. Dan krijgen de Sais-ondernemers geen yield meer van het regeer voor de Wajongeren in de keuken. Vorig jaar zijn wij aangevangen met deze opleiding. Dat betekent in elk geval dat de hele subsidie dit jaar in elk geval is veiliggesteld. En hoe dat daarna gaat lopen, dat weten we niet. Waar het om gaat is dat er middelen vrijgemaakt worden om dit soort mensen een nieuwe kans te kunnen geven. Iedereen heeft recht op een valse start. Dan nog antwoord op de vraag, wat maakt het Nienke? Het is een crème van jonge bladspinazie met waterkers en oester. Ja, Soxie het zelfs bij proefdraaien.